Oh ja, Oh, Soest. Truus van Soest van de Sterren. ja, klopt helemaal. Alsjeblieft. Op dinsdag 13 maart 1945 werd Hoogkerk vereerd met het bezoek van de bisschop van Breda, Monseigneur Lembert, die naar Leeuwarden was geëvacueerd. Hij hield een korte toespraak in de Theresiekapel en vertrok daarna naar de Deken in Groningen. Op 15 april 1945 werd Hoogkerk bevrijd. Geleidelijk aan ging het evacuees met hun geestelijke leiders weer terug naar de dierbare Limburg, maar met een dankbaar gevoel en een hart voor de gastvrijheid die ze bij ons in Hoogkerk mochten ontvangen. Er werd een bronzen processiekruis gemaakt, naar een voorbeeld van het oud-Spaans kruis en ontworpen door pastoor Kroon. Die werd dus aangeboden aan de Hoogkerker bevolking. Dit kruis werd in 1946 geplaatst en is nu weer opnieuw in Hoogkerk. Je ziet dat daar achter, daar staat hij dus. Hij is dus even voor deze gelegenheid uit Groningen teruggehaald. Zodat hij weer bij ons in Hoogkerk terechtgekomen is. Vandaag in de Zuiderfabriek in Hoogkerk. Uit onze gemeente waren een hele grote groep mensen binnen een half uur gedwongen geëvacueerd, op transport gezet met datgene wat ze binnen een half uur bij elkaar konden halen. U hebt onze inwoners, met name uit het dorp Wel en Wellerlooi, met heel veel warmte ontvangen, ondanks alle religieuze verschillen. Die menselijke warmte wat u hun toegetoond heeft, dat was voor onze inwoners een stukje menselijkheid in heel moeilijke omstandigheden. En we willen daarvoor ons dank uitspreken. Op een of andere manier blijft de menselijke kant voor de evacuatie openbaar. Maar nogmaals, namens het gemeentebestuur van Waarden, hartelijk bedankt voor alles wat u in de tijd voor ons gedaan. Dank. Namens de mensen die met de bus gekomen zijn, onze dank uit te spreken voor deze ontvangst. En we hopen allemaal dat we een hele mooie dag hebben waar ik niet aan twijfel. Dank jullie nogmaals. Voor iedereen ligt er een programmaboekje op tafel. En dat wil ik even met u doornemen. Bij binnenkomst hebt u misschien gezien dat u plaatjes zag van de huizen. En dat waren de huizen waar u bent ondergebracht. En dat staat ook zelfs op tafel. Dan ziet u een boekje met de namen van de straten. En mogelijk dat u zegt van, hé, dat huis, daar heb ik gewoond, daar ben ik ondergebracht, dat wil ik hebben, dat kan allemaal. U kunt aantekeningen maken, u heeft een schrijfblok gekregen van een bedrijf, hier hebt u een pen gekregen. Na afloop krijgt u nog een boekje mee van de Suikerunie. En kijkt u naar 12:45, 1:15, dan is daar de onthulling van de gedenkplaat. De gedenkplaat die is bevestigd aan de kapel. De kapel, dat was voor u het centrale punt. We hebben de 3 mensen die hier zijn,
die aanwezig zijn, die zijn hier geboren. En dat is Huub van Spaai, Hein van Soest en Ricky Peters. En die hebben we gevraagd of die dichtdenkplaat willen onthullen. In de laatste week van juli 1944 wist het Amerikaanse Eerste Leger de Duitse omsingeling in Normandië te doorbreken. De maand augustus bracht een grote successen en begin september kon het uiterste zuiden van de provincie Limburg nog net mee profiteren van de snelle opmars. Maar al spoedig kwam hier een einde aan. De provincie Limburg werd weldra weer het toneel van een hevige confrontatie tussen twee machtige legers. Voor de burgerbevolking, woonachtig op de oostelijke Maasoever, brak een periode van zware beproevingen aan. Moesten de mannen vanaf begin september onder dwang verdedigingsstellingen aan de Maas aanleggen. In november werd dit te gevaarlijk en moest iedereen noodgedwongen het leven in muffe en overvolle kelders voortzetten. Het gebied raakte volledig geïsoleerd. Iedereen heeft wel van operatie Market Garden gehoord, de bevrijding van Nederland ten westen van de Maas, die bij Arnhem tot een halt kwam. De bevrijding van de oostelijke oever kreeg de operatienamen Veritable en Grenade. De oostelijke Maasoever was frontlinie geworden. Het platteland bleef overwegend gespaard voor de bommenregen die de oude stadscentra in oktober en november ten dele vernietigde. Zware artilleriebeschietingen troffen sedert eind september echter ook het noordelijke deel van de provincie en ontwrichtten het dagelijks leven volledig. Ook hier werden kelders voor permanent verblijf ingericht en ook hier kwamen de lager gelegen kelders ten gevolge van de hoge waterstand in de Maas verscheidene keren onder water te staan. De dichtst bij de Maas gelegen dorpen lagen het langste onder vuur en liepen daardoor de meeste schade op. Het overwegend agrarische karakter van de hele streek behoedde de bevolking voor de verschrikkingen van hongersnood. Uit vrees voor een geallieerde oversteek van de Maas in Noord- en Midden-Limburg had de Duitse legerleiding belangrijke versterkingen op de oostelijke Maasoever laten aanvoeren. Binnen het kader van dit defensief concept pasten geen tienduizenden burgers. Ze moesten uit de eerste frontlijn verdwijnen, zo oordeelde men aan Duitse zijde. Daar de Duitsers het bevel hadden gekregen tot de laatste man te vechten, lag wel dagenlang midden in de vuurlinie. Van de ongeveer 170 weermachtssoldaten gaven zich uiteindelijk 20 over. De andere 150 waren gesneuveld. Wel had steeds weer door het oorlogsgeweld te lijden en evacuatie was niet meer te voorkomen. De evacuatie uit Limburg was op papier goed geregeld, onder andere door de bureaus afvoer burgerbevolking. In de praktijk was het door de per dag slechter wordende omstandigheden uiterst chaotisch en niet meer op humane wijze uit te voeren. Meeste voed, met maximaal 25 kilo per persoon aan directe noodzakelijke goederen en etenswaren, liepen de Wellenaren en bewoners uit omringende dorpen, soms door meer dan een halve meter hoge sneeuw, naar het station in Wezen. De evacuatie van Well en Wellerlooy verliep in 3 fasen en begon op 7 januari. De Grüne Polizei verscheen in Well en omringende gehuchten. De inwoners van het eerder intern geëvacueerde dorp werden als eerste hardhandig uit de kelders gejaagd. Aan de grens werd halt gehouden. Zou zich hetzelfde als in november gebeurd was herhalen? Die hoop werd weldra gelogenstraft en na een zware voettocht bereikten de vluchtelingen tegen de avond Wezen. Na een nacht in koude fabriekshallen te hebben doorgebracht, bleek de volgende ochtend dat de inwoners uit de omliggende dorpen eveneens in Wezen verbleven. Gezamenlijk wachten ze op de aangekondigde trein. Die kwam niet opdagen en omstreeks het middaguur joeg de Grüne Polizei iedereen uit de kelders en hallen van de houtzagerij. Een groot aantal uiterst hachelijke treintransporten evacueerden vele tienduizenden Limburgers gedurende de maanden januari en februari 1945 dwars door de Nederrijnse laagvlakte in Duitsland naar Groningen, Friesland en Drenthe, waar hen een warm onthaal wachtte. Tot zover de eerste groep evacuees. De omstandigheden
waren voor de tweede en derde groep niet beter. Uiteindelijk stonden op 13 januari 2 locomotieven en 40 vee- en goederenwagons klaar, onverwarmd, met een dunne laag stro op de bodem. Tussen de opeengepakte bagage zaten de bijeengekropen mensen als gevangenen. Aldus J. Damen uit Wel in zijn dagboek. Via Zwolle, waar hulpverleners op de hoogte van de vluchtelingentransport het uiterste van hun kunnen gaven om de nood in de wagons enigszins te lenigen, kwamen ze tegen de avond van 14 januari bij opvanggebouw de Korenbeus te Groningen aan. De laatste verjaagden uit Wel kwamen op 19 januari aan. Intussen werden de evacuees over de provincie verspreid en ingekwartierd. Voor de Limburgers opende zich een nieuwe wereld waarin de oorlog nog ver weg was en het leven van alle dag zijn gewone gang scheen te gaan. Voor beide partijen brak nu een periode van wederzijdse gewenning aan. Hoewel niet specifiek in het boek genoemd, zal de aanwezigheid van de R.K. Theresia-kapel de ingekwartierden in Hoogkerk tot steun zijn geweest. Tot zover mijn verhaal. Dus u weet komen we ooit over een paar jaar weer even terug om daar nog eens weer over te praten. Nou, heel erg bedankt. Ja, dat gaan we wel hoor. Ja, wat zei u nou? Goed voor oude mensen? Nee, dat heb ik niet gezegd. Oh. Goed voor de kop. Neem hem lekker mee, mevrouw. Ja, ik geef er niks over. Oh nee. U heeft ook zo'n lange reis achter de rug. Hoe lang heeft u in de bus gezeten? Wel, nee. Ja, hoe lang? Tenminste, we zijn vertrokken bij ons om 7:15 en we waren tot 10 hier. En we onderweg in een kleine pauze gehad. Ja, dat valt mee, ja. Ja, dat valt mee. Het was ook zaterdag, hè? Ja, dat scheelt, maar het was niet druk. Wat vind je ervan trouwens zo'n dag? Ja. Deze mensen, daar aan jullie contact mee, die hebben jullie... Nu? Ja. En die hebben heel wat informatie al, hoor. Dus de namen en al. Of de wie op de vuur aan. Hebben ze dan niet? Ja, dat is een foto uit 54, maar die is gemaakt bij de mensen waar ik geëvacueerd ben geweest. Ja. En die willen ze scannen voor een van de boek waar ik woning uitkomt of zoiets. Waar was u geëvacueerd dan? Waar was u geëvacueerd? Bij de familie Willems, Fabriekslaan 7. En hoe oud was u toen? 6. 6, weet u dat nog? Ja, dat weet ik. Ja? En die staan daarop? Ik sta hierop, maar dan een paar jaar later. In 1954. En tante Lize was pianolerares. Wat vindt u hier nou van dat ze dit voor u gedaan hebben? Ik vind het geweldig. Ja, hè? Is u ook evacuee? Nee, mijn vader was, wij zijn broers, ja. Onze vader was evacuee, samen met 2 van zijn broers en hun vader. En waar was die ondergebracht toen de tijd? Nou, mijn opa en een broer van mijn vader, die waren bij de familie Steen, waarschijnlijk aan de Rodewolderdijk. Rodewolderdijk? Ja. Dat denken we tenminste. En vader die was bij een onderwijzer aan de Kerkstraat en zijn andere broer bij een slager. Oké. Dat is wat we weten. Hoe vindt u dat nu om hier weer te zijn? Ik vind het mooi om dit eens te zien. Ja. Veel verhalen over gehoord, maar nooit zelf gezien. Had u er een voorstelling van? Nou, eigenlijk niet. Nee. Ik zeg, ik ben met de vereniging met lid van de Gevaar. En we zijn ter gelegenheid van het 50-jarig feit dat we 50 jaar geleden bevrijd waren.
waren, dus in 1995, zijn we met de vereniging naar Rode geweest. Oké. En daar waren dus ook al vele van ons dorp ondergebracht. Ja. Dus we gingen daar een beetje natuurlijk zo van kijken, wat is het? Je hoort de verhalen, maar je kunt er geen voorstelling van maken. Nee. Maar wat vindt u nou van zo'n dag? Het is voor ons nieuwsgierigheid. Ja? Nieuwsgierigheid. Ja. Als we de verhalen gehoord hebben en in elk geval hebben we de gelegenheid om zelf gaan te kijken. Van één van de 3 die het ding moet onthullen. Wat vindt u van deze dag? Ik vind het kei leuk, hartstikke gezellig. Ja, hè? Ja, nou. Ja. Maar wij komen vaker hier. Oh, u komt vaker in Hoogkerk of in Ja, Groningen? we hebben al, toen mijn schoonouders nog leefden, zijn we met mijn schoonouders hier geweest. En we zijn altijd hier blijven komen. Mijn man is geboren op de boerderij van de Friese Straathof, waar nou Kuipers woont. Stalhouderij? Stalhouderij. Daar is die geboren? Daar is die geboren. Zo. Ja. En daar bent u vaak geweest naderhand? Oh ja, heel vaak. Oké. En ook die dochter, die woont in Zuidhorn. We gaan altijd bij die dochter logeren. Dus ja. Hoe lang bent u hier geweest? 4 maanden. 4 maanden? Ja. Van wanneer tot wanneer? Ja, we zijn 15 januari in Groningen aangekomen en we waren 19 mei terug In Limburg? In Lom. We kwamen s'avonds terug. Wat vindt u hier nou van? Wat vindt u hier nou van? Toen ik hoorde dat we hier naartoe gingen, zei ik ga mee. Ja, hè? Ja. Ja. Herkent u nog mensen? Nee. Situaties, huizen? Nee, zij was 10 jaar, ik was 7. Dus ik weet het eigenlijk. Bij wie was u ondergebracht toen? Wij zaten hier in de kantine suikerfabriek. Daar zaten wij met een hele familie, grootvader en grootmoeder. En die hadden 4 kinderen, 3 zonen. En 1 dochter, die zaten er met hun kinderen. En dus we waren met een 40 man hier in de kantine van de suikerfabriek. Nou, hier is wel iets veranderd, hè? Wat blieft? Hier is wel iets veranderd. Hier is het, dat is niet meer zoals wij er hier staan. Nee. Nou, leuk. Ja. En wat heb jij met evacuees? Huub is bij ons, die is geboren in het Groene Kruisgebouw op 15 januari. En toen is hij met een hele speciale kar met van die hele grote wielen, is hij naar ons ouderlijk huis gereden. En die in de Kerkstraat? Ja, in de Kerkstraat, nummer 100. Ja. En dat heeft mevrouw Verspaai heeft daar in het kraambed gelegen en Huub in een wiegje bij de kachel, want ik was heel erg opgevoed. En mijn vader en moeder hebben contacten gehouden met de familie Verspaai. En die zijn altijd heel warm geweest en mijn moeder vond het prachtig over vertellen. Wat vind je zelf van dit gebeuren? Ik vind dit heel Ja. Ja, en mijn broer ook, want ik ben van na de oorlog. Ja. Dus ik ben van het verhalen horen. Ger heeft het meegemaakt. Ja. En voor hem is het ook heel erg leuk. Oké, Ja. plezierig dag. Dankjewel, het zal zeker lukken. Iedere keer op YouTube tegenkomen en denk van nou. Het moet wel mooi zijn als in het handbrengen, hè?
paardenmelkzeep. Ja, hè? Ja. Dat is er nu nog. Ja. Wat is dit dan? Het is een tabak, denk ik. Oh, tabak. Hm? 4 mei. Op 10 mei 1940 vielen de Duitsers Nederland binnen. Iedereen dacht, de oorlog gaat beginnen. Heel veel mensen werden opgepakt. En wie? Duizenden gewone gezinnen. Ze wisten iedereen te vinden. Zoveel macht. Door regen en door winden. Het gaf de Duitsers steeds meer kracht. Ik wil er iets tegen doen. Nu meteen. Maar ja, daar sta je dan. Alleen. Al die bommen en schoten. Jaren onderdrukking. In het midden van de 20e eeuw. Eén grote mislukking. Elke dag stierven er duizenden mensen. Ik vraag me af, wat waren hun wensen? Maar ja, nu zijn we te laat. Daarom komen we vandaag bijeen bij deze gedenkplaats. Dit mag niet nog een keer gebeuren. Voor altijd vrede. De wereld wordt in kleuren. Voor altijd in het heden. Dankjewel, Monica. Oh, kijk, verdorie daar. Ja. Ik heb wel een dikke verrassing. Ik heb wel een dikke verrassing bij. Nou, veel plezier. Mijn moeder heeft enkele herinneringen op papier gezet en die wil ik nu graag aan jullie gaan voorlezen. Met mijn ouders, broer en 5 zussen, ik was de jongste van hen en 9 jaar oud,
ging het te voet vanuit Wellerlooy naar Wel. Vanuit Wel de grens over richting Wezen, maar zover kwamen wij niet, want het werd al donker. We hebben toen bij het eerste huis net over de grens gevraagd of wij over 1 nacht mochten slapen. Dat kon. Er waren ook nog goede Duitsers. Achteraf heb ik pas begrepen dat de grote mensen in angst zaten dat wij naar Duitsland zouden worden gebracht. In de namiddag kwamen wij in Groningen aan. We werden ondergebracht in de Harmoniezaal en kregen lekkere erwtensoep. De volgende morgen gingen we met de bus naar Hoogkerk, waar we de adressen kregen van onze gastgezinnen. Dat waren er 6, dus de halve Peizerweg zat met ons opgescheept. De dagen kwam ik goed door, een beetje meehelpen, veel lezen en wandelen in het stadspark. Elke dag even papa en mam bezoeken of een zus. Je merkte hier weinig van de oorlog. Geen inslagen van een bom of een granaat. Af en toe een vliegtuig, maar we hoefden niet in de kelder te slapen, zoals thuis. Alleen 1 nacht hebben wij in de kelder doorgebracht. Dat was toen de Canadezen ons kwamen bevrijden. Het was een zaterdagnacht vol spanning, want dat er iets ging gebeuren, dat stond vast. Mevrouw Mennis zong: wij leven vrij, wij leven blij. Wij hadden het overleefd, dankzij de lieve mensen in Hoogkerk, met name de mensen van de Peizerweg. Nelly van Heervekams. Ja, ik weet nog dat ik mijn tweede dochter werd geboren en ik ging dat tegen mijn vader vertellen. En die was vrij frivol altijd en die was toen heel emotioneel en die was een beetje tot tranen toe geroerd. En later hoorden wij pas van iemand die zegt, ja, maar dat is ook de datum dat jouw broertjes verongelukt zijn. Oh, ik dacht, ja, dat heb ik ook, had ik kunnen weten. En dat was de 24 juni, op die datum dat mijn broer en zus verongelukte. En mijn broer die verongelukte, eentje ervan, die was op die datum ook jarig. En toen werd mijn dochter ook weer geboren. Dus dat vond hij waarschijnlijk, ja, ik wist het dus niet. Maar ja, achteraf denk je, nou ja, dan kan ik me voorstellen dat dat toch een beladen mededeling is. Daar zitten dan een paar kantjes aan. Hè? Dat is dan, ja. Moet je even aan wennen. Ja, en voor de rest moet ik zeggen dat ik blij ben dat wij in vrijheid hebben kunnen leven tot nu toe. En ik vertel het ook vaker en ik strijd daarvoor om het zo te houden. En ik hoop dat elke Europeaan en elke wereldburger dat blijft doen. Schoon als Limburgers, terug toch nemens, alleen de Zuiderling, de Limburg levens, want door de jaren heen is in Limburg is het stukje Nederland, wat het schoonste is, want door de jaren heen is Limburg onbetwist, het stukje Nederland. Dat het schoonste is. Mijn Hoogkerk is ook mooi hoor. Dankjewel. Het was rond Pinksteren, 1945. Hoogkerk was bevrijd, maar we mochten niet naar huis. Alleen degenen die voor de opbouw gingen, die daarvoor moesten zorgen, die mochten met een vrachtwagen terugkomen. De tweede nacht gingen we weer verder. Kwamen we langs een boerderij, er was een grote graanschuur en daar mochten we in het stro slapen. Op een gegeven moment werd er een gil gehoord, zo hard dat iedereen wakker was. En wat was het gevolg? Ja, er liep een muis of een rat over Toos haar benen. Het meisje had nooit een muis of rat gezien, dus die wist niet wat voor een olifant dat was. We gingen dus terug en ik moest mijn zakdoek uit de fietstas halen, maar de tas was weg. Daar heb ik wel veel verdriet van gehad,
Want mijn moeder had geld gegeven voor de winkel en de bakkerij op te bouwen. En dan had ik niks meer. En mevrouw Wouthuis was zo vrij geweest om te zeggen, geef haar het evacuatiegeld mee, dan kan ze thuis de zaak opbouwen. Toen ik thuis kwam, zei mijn broer, wat heb jij gedaan? Ik zei, oh, dat geeft niks, we gaan samen verder. En dat was het geval. Hij zei, ik heb een beetje soep gekookt, maar we hadden een paraplu boven ons, want het regende door het dak in de soep. Ja, lieve mensen, och, het was al met al, waren we toch weer blij dat we thuis weer konden beginnen en de zaak weer kunnen beginnen. Mag ik u allen heel, heel hartelijk danken voor alles. 1000-maal dank. En alle mensen van Groningen en Hoogkerk en alle die hier vandaag zo'n fantastische dag voor ons hebben gemaakt. We zijn u allemaal heel hartelijk dankbaar. In 1945 zijn wij in Groningen door heel veel mensen hartelijk opgevangen. Eerst op het station en mijn familie is vanuit de harmoniezaal door de bodewagen van de familie Liewes na enkele dagen naar een huis in de Kerkstraat in Hoogkerk gebracht. Veel weet ik hier niet meer van. Wel dat we door de aandacht en de zorg van mensen na een aantal maanden weer naar Velden konden vertrekken. In Velden was het één verwoesting. Huis, bezittingen, alles was er niet meer. Ik begrijp nu ook misschien waarom mijn ouders weinig vertelden. Ik heb ook zelf verzuimd, toen ik wat ouder was, om hen te vragen naar de angst en de onzekerheid die zij moeten hebben doorstaan. Als je met zo'n groot gezin wordt weggejaagd uit je dorp en vertrouwde omgeving. Toen we in Velden kwamen, was er geen opvang of iets dergelijks. In de loop van de jaren heb ik mij wel verdiept in de geschiedenis van de Tweede Wereldoorlog. En ook veel boeken gelezen. En nu begrijp ik ook veel beter waarom er over veel zaken weinig of niet gesproken werd. En ook voor mij en mijn gezin verzwegen. Zelf weet ik dat het spreken over en het benoemen van verdriet en moeilijkheden een mens alleen maar meer mens wordt voor zijn medemensen en omgeving. Het is voor mij dan ook fijn en de moeite waard om hier te zijn en beter laat dan nooit. Dank u. Mijn vrouw die zat in Hoogkerk in 1945 in die klas. En er waren 2 meisjes die schreven in haar boekje. En ze wist niet waar die meisjes vandaan kwamen. En daarom heb ik dat boekje vanmorgen meegenomen en hier hebben we daarheen gezet. Als er iemand is die daar wat van weet, dan hoor ik dat graag. Ja, dat zou leuk zijn. Maar ja. Ik heb al zoveel anderen nog al gehad, dus ik kan er nog een paar bij gebruiken. Ja.
kinderen kennen u dus ook? Die kinderen ken ik heel goed. Ze zijn op dezelfde dag verongelukt. Want een van die broertjes Dekkers was jarig. En toen ging die moeder, die ging kersen kopen in Wellerlooy, dat is het volgende dorp. Want die jongens wilden voor de verjaardag graag pannenkoek met kersen hebben. En op de terugweg hoorden zij al een verschrikkelijke slag eigenlijk. Hè? Net als er een bom ontplofte of zoiets. En dat was dus die granaat, een panzergranaat of iets dergelijks. En toen kwam ze dus in Wel aan. En toen waren het haar eigen 2 kinderen. En één daarvan heeft nog even geleefd. Die is snel naar het ziekenhuis in Venlo vervoerd. Maar die is onderweg al gestorven. Ja. Na de oorlog dus, hè? Ja, dat was na de oorlog. Dus het was niet nodig geweest. Maar ik weet niet of die kinderen die granaat gevonden hebben, gespeeld hebben. Of misschien wel wat kinderen doen. Daar zullen we eens eventjes wat stenen opgooien. Weet je wel? We hebben in het programmaboekje een couplet van het Limburgs volkslied en we hebben 1 couplet van het Drenners volkslied. Ik stel voor dat we dat samen eens zingen. Waar in Boschum Eikenhout nachtegaaltje zingt over Meister Korenveld, die des Limburgs klinkt, waar de hoorn des herders schalt, langs de beekjes brood. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Van Lauwerszee tot Dollartouw, van Drenthe tot aan het Woud, door Gruiten uit mijn wonderland, rondom mijn wonderstad. Een pronkje bij het Olderland is groen, is dat en ommeland. Een pronkje bij het Olderland is dat en ommeland. Door Boester zee, door Hoenterwind, door Soest aan Diep en Wat, door rustig waard en het volk van Lauw en Stad. Een pronkje bij het Olderland is groen, is dat en ommeland. Een pronkje bij het Olderland is dat en ommeland. Coupletje 3. De ronde tegenheid uit Limburg als stoom. Doorvoort het hart wat ongesprek in richt en slichte toon. Een pronkje bij het Olderland is groen, is dat en ommeland. Een pronkje bij het Olderland is dat en ommeland. Een hoeraatje voor Hoogkerk. Want ik ben niet in Hoogkerk geëvacueerd geweest, maar in Griepskerk. Griepskerk. En daar hebben we lekker poffer leren eten en soepenbraai. Soepenbraai, dat is lekker, hè? Goede komst en wel thuis en een prettige reis naar huis. Dank u wel. Netjes bij de deur, want anders dan weten we de naam niet.